Wat verandert er aan ISO 27001? Nou, even wat context. ISO 27001 is een norm voor een managementsysteem voor informatiebeveiliging. Die norm die wordt uitgegeven door in Nederland de NEN en die verandert periodiek. Dus we hebben het nu over een normtekst die in 2022 is geactualiseerd. Die norm is geactualiseerd zowel voor 27001, het managementstuk van de norm, als 27002, het stuk waarin een aantal best practices, dus goede beheersmaatregelen, zowel organisatorisch als technisch bijvoorbeeld, worden geactualiseerd. Die tekst is veranderd in 2022. Dat betekent dat organisaties die een werkend managementsysteem hebben voor informatiebeveiliging een nieuwe lat hebben om dat systeem tegen af te meten. En dat betekent dat in de komende periode van 3 jaar jouw managementsysteem, als je dat al hebt, in transitie zal moeten gaan. Als je het nog niet hebt, kan je gewoon beginnen aan een managementsysteem voor 27001, alsof je elk willekeurig moment zou beginnen. Moet je een transitie doen, dan is het goed om te weten dat het managementdenken eigenlijk fundamenteel niet aangepast is. Als je enigszins ingevoerd bent in die 27001-norm, zou je bij wijze van spreken in een half uurtje op details wijzen de 27001 wijziging kunnen laten zien. Waarbij de grootste wijziging nog misschien wel is dat je iets beter over je inkomen misschien moet nadenken. Met betrekking tot 27002, daar zitten nu 93 beheersmaatregelen in, terwijl dat er vroeger 114 waren. Zijn die echt nieuw? Nee, er zijn er een paar waarvan je misschien kan zeggen dat ze nieuw zijn. Nou, het is goed om eens een keer via risicoanalyse na te denken over wat dat nu voor je betekent. Maar in feite is misschien wel de grootste impact dat je even bekijkt in hoeverre jouw managementsysteem echt geënt is op 114 best practices, namelijk de oude werkwijze van de norm. Want dan heb je waarschijnlijk een harde koppeling naar een normtekst die immers moet gaan vervallen, want er is een nieuwe norm. Daar kan ik je ook meer over vertellen, maar dat duurt wat langer, want er zitten meer details aan vast. Dat doen we niet in deze video. In ieder geval, de transitie is goed te doen, zeker voor iemand die ingevoerd is in het ISO-denken. En ik wens je sowieso succes erbij.